Zo, ik ben weer klaar voor de dag. Het is zo belangrijk om genoeg water te drinken. Vooral nu, bij het warme waterbuiten, als het volle zwist. Maar water drinken had nog volle meer voordelen. Het maakt die hersenscherper, die bloeddruk leger en die hoed volle mooier. Het is s'nachts dat het dus echt super belangrijk is om genoeg water te drinken. En daarom ben ik zo blij dat het zo makkelijk is. Kraan aan en klaar. Gelukkig wordt het dus in Nederland makkelijk maken. Want volgens goed onderhouden waterleidingen kunnen we gewoon uit de kraan drinken. Want zonder lekkages kunnen bacteriën net naar binnen. Ik denk net dat het overal zo gaat. Dus, hoe gaat het daar? Ja, hier in Albanië is het vaak super heet. Het is hier eens non-stop een hittegolf, een hitteweg, zaten we dan sissen. Meer dan 30 graden is hier heel normaal. En hoe lekker is het dan om even een verfrissend glasje of flesje water te drinken? Lekker, even een flesje water. Ja, we hebben hier alleen nog één probleem. We hebben geen drinkwater uit de kraan. Hoe lossen die Albanezen dat nou op? Een protemeesken gaan naar zulke winkeltjes staan om zulke grote drinkflessen op te halen, zodat ze toch goed water naar binnen werken kennen. Maar ja, voor u is dat nogal een gedag. Let maar eens op. Daar boppen, dat is de etage waar ik woon. En 5 liter, 5 kilo, dat is dan best wel al een tippeltje om dat mee te nemen. Nou, ik ben blij dat ik om kan ben in de keuken met deze grote fles water, maar het kan natuurlijk wel makkelijker. Want we hebben gewoon een kraan. Dit is onze kraan. Zo. Komt gewoon water uit. Ja. Hoewel dit water er dus gewoon wel goed uitschut, is het dus net geen drinkwater. Ik zou het net nemen, want voor hetzelfde geld krijg je pine in de buik. En dat wil je lauwe net hebben. Maar wie hebben het oors? Let maar op. Hier zit een switch van de kraan. En als ik die omzet zo, dan gaat het hier naar daar. Purification, het wordt skin maken. Dit is uw filter. En als ik nou de kraan niet doe, dan gaat het via dat slankje. En dit is los geen drinkwater. En tjaka. Het lijkt haast hetzelfde, maar echt hier, ik zou voor het gefilterde water kiezen. Deze. Want dan krijg je geen pijn in de buik. Tjoch. Tjoch, ik zie echt net terug dat het zoveel moeite kost. Maar Bouke, dat is nog wel een glasje water. Zo stoon nou minder water drinken als in Albanië wennen hier is? Laat het even weten in de comments.